dat zie je toch. Uitstel. Goedemiddag, welkom bij het scootzielen van de IFKS, de 6e dag. En we praten hier over de 5e wedstrijd, want we weten het al jaren. Het begin op het Dieselmar bij Hielpen, Aron de Sneeuwen ging net terug. Hier dus op de Lemmer. Mijn naam is Koos Wieling. Jongen mij zit het vertrouwde lood van Elke Dijkstra. Dat jij hem zo dadelijk. Ja, en als je praat over de treien wees, Wille, Wetter en Wien, dan is die laatste bij. Dat heel wat oorschijn, Elke, hè? Het is heel zwak. Hij komt een beetje uit het west-zuidwest. Dat is wel weer gunstig, want het kan een hele mooie lange baanzield worden. Na de uitgang van de baai van Lemmer naar het Iselmarta. Maar het houdt mij een twavel op. En de versissing is dat het nog wat aannemen zal. Dus ze hebben het even heel een beetje uitgesteld. We zijn even een beetje later begonnen. Maar ze zullen net de volle tijd vergrijmen willen. En graag gelijk in één keer goed starten willen. Het man met geweer staat klaar. Beetje achteruit bouwen. En dat wordt dan het 4 minuten schot. Dat is de bekende Japaner zo langzamerhand. De boetenomregeling. Als je te betiid bent, dan moet je helemaal boetenom de lijn weer opnieuw starten. En we hadden al vaker zijn dat zorgt ervoor dat de skippers wat minder gretig binnen om te starten. En vooral met deze wien moet je gewoon helemaal in ieder geval wijzen met ons skate wil vergeten. Ze zijn misschien hoe spannend dat is in de Grutte A-klasse van de IFKS. Het klassement, na 4 wedstrijden, dat zocht er dus uit. Tony Brundel onder leiding. We hadden het meeste resultaat hebben we van Alutsen. Ja, en dan tussen de eerste 8, er zitten maar 8 punten verschil tussen. Hier op het 8e plakje is het Jeroen de Vos. Monjontje, nou ja, geen heel favoriet, maar naai. En de kampioen van 2016, Klaas Couperus, staat echt nou op een degradatieplakje. Want ik had maar bekend wijzen. Uit de B-klasse promoveren de treien. En dat betekent uit de Grutte A-klasse treien degraderen. Dus het is aan de bovenkant heel spannend. Maar het is onderin geweldig spannend. Kunnen we kwart even de uitslag van de C-klasse. Van de man hier in Betieten los op Mariëre. Gerrit Huisman, maar uit de street, die won. Dat hij er al een keer ik. En hij gaat onder leiding, maar 4,8 punten. Ron Sieperda, maar de Alen. Laat Joert te redden. Stiet 2 in de tussen staan. En de tweede man van Joert, Simon Karlsbeek, maar de Raderhoek, stiet 3 in het klassement. 4,8, 7,9 en 8,8 punten.
En die treien, nou ja, wat morgen nog afwachten vanzelf, maar die lezen er wel aardig uit. En die ben dus op koers om omheen te gaan naar de B-klasse. En de B-klasse opnieuw winst van Vonger Talsma. Die had er al 3 won van de 5. Ulbeswagen wat tweede. En het derde plakje weer Joert voor Bas Krom, maar de verwisseling. En in het klassement staat Vonger Talsma op de eerste plak 5,7. Ulbeswagen met de Waaksdom 10,9. En Daan van der Meer van maar de Singelier 9,9. En eenziende daarachter is het Erik Jonker maar de jonge Rijn. Die had 20 punten. Nog een dikke minuut. Van de start hier op Lemmer. En het is toch al de derde dag in deze cyclus van de IFKS dat het ja, amper waait. Ja, je hebt van die jaren dat het gewoon een mix mooi van alles is. Maar het is ook heel vaak of een hele week Huddewien of een hele week lichtwaar. Huddewien hebben we dus al zuidenstal even gewoon op hielpen. Maar toen kon er het zield worden. En alle orenwedstrijden bin maar lichtwaar zield. En hier wordt het al dreig. Nou al binnen een minuut. De snitsers drukken de ilkje boven de indrington. Dit is die weer getreden tonsje. Dat is net de startlijn, maar een tonsje weer een lijn. Dus daarachter de startlijn zullen we net terug in de vinger worden mooi. En deze lezen al net op een mooi plakje hier. Waar is dit Walter de Vries? Nee, dit is zeker Heerskop. En daar is het startschot. En we wederom geen toeter. Dat gaat iedere keer aardig goed. Of Jerk nou toch wat. Dit keer al wat. Maar misschien kunnen we even Sjen over de lijn en op het startskip. Maar volgens mij is iedereen goed voet. Ja, nee. Het algehele valse start krijgen we erbij. Dus alle scootjes matten we weer om. Dat is dat geel met blauwe puntvlaagje. Wat amper omheen ging het. Trode wien, zo zwak is het. Dus dan maken we met deze wien nog weer een keer opnieuw en wordt het nog letter. En de Japaner had je ook net open. Die had net geholpen. Nee, maar als het alcohol dan een beetje begint op te drukken, ja. Dan ken je gewoon net oors. En dan begint er in je mooi. En als er dan een mooi klof bij elkaar zitten, dan wordt een hele groep erheen gedrukt. We zullen altijd gewoon blied mee wezen. Zoals we zeggen, zeker Heerskop die daar heel min ziet. Maar dan zal ik een heel soort net zo blied mee wezen. En het zal Griff misschien ook wel te krijgen hebben, maar de spanning in het klassement. Want ja, Joert wordt er nog zield. Mommen, dat gaat wel zijn, dat is maar afwacht zien. Ja, voor een paar is die ook afwacht zien, maar dat de wind er helemaal uit geeft dan. Ik ken het ding wel. Ja, maar voor het eerst dan zielen ze nog. Ja. Er is niet net hut, maar de IFKS hanteert ontnauwt dan nog wel de puntentelling zonder aantrek. En dan stiert deze man bovenaan, Arend Wisse, de boer van de Gediek. En mooi aantrek stiert er 19e punt achter Tom Brundel. Alle dagen hebben we om nota nog een nieuwe winnaar gehad. Arend Wisse de Boer had het ingewoond. Juster weer de Lucas Bauma. Jaap Hofstee met Zwarte Wief had al ingewoond. En de openingswedstrijd. Of de man die dan weer van Marijn Alsthoorn. Dus elke dag een orenwinner. Ja, wat ik interessant vind is natuurlijk de
oortrek. Je hebt dan wel eens een keer dat je de laatste dag in je kennen en dan is zelf Lemmer al kampioen als je een hele strakke reeks vingen had. Ja. Zonder een minne dag. Maar nemen we dan even Arend Wisser de Boer, die had er een 11e plakje bij als minste. En we hebben Tom Brundel, die had er een trekkende plakje bij. En Gele Tadema, die voor eerst, ja, mooi, Lucas Bouma, we nemen ze even de top 4 op, die had een 11e. Een beetje een uitzondering daarop is Jeroen de Vos. Maar die zit ik wat verder in het klassement. Maar alle favorieten hebben in feite al een A-trek boven de 10 punten. Dus een foute wedstrijd Joert en dan ken je het vierde. Wiels er weer beweging is op de startkotter. Alle skippen weer achter de lijn. De meesten niet no op de stream joggen. En die denken van, hey, ben je er al net los? Dat het alles te krijgen maar een valse start. Weer een te volle scootjes. Om goed jouw trein die te betiet weer. En dus moeten ze al weer romroppen. En we zitten nu in de haastnije startprocedure. In de Lemsterbij werd de 5e wedstrijd dus van het Iepen Fries kampioenschap scootjesielen. Die hoe het is. En morgen ben we op een ei, op een lemmer. Het is heel kalm waar. Het budget wien dat er stiert. Nou, dat zullen die skippers optimaal broeken willen. En het is spannend. Wie er dan de hele tijd nog sprake van. Oh, we beginnen haast op de 4 minuten. Die maken even mooi klokken. Jerre zal tellen. Maar ja, daar hebben we het 4 minuten schot. En de inhaalwedstrijd wordt vaak nog wel eens een wedstrijd inhalen. Maar dat zal er haast net meer in zitten. Want dat hier dan Joert wil plakvinden mappen. Ja. Want op de finale daar zelf worden er haast nooit wedstrijden inhalen. En dan wordt dit kampioenschap waarschijnlijk een besteed uit een reeks van 6 wedstrijden in plak van zo'n. Ja. Juster de Lietse A alle keer inhalen, maar die win ik 2 achter. Dus nu zitten ze alweer op hetzelfde tal wedstrijden. Wel, we haast nou 4 minuten zijn krijgen. Daar een 4 minuten schot. Maar de SKS-serie gaat er niet bij daar zitten. Ja, toen weer de omstandigheden maar wat oors, hè? Toen weer een prachtige omstandigheden. De SKS had sowieso een hele mooie reeks aan. Mooi nooit te volle en nooit te min. Ja, we zullen hier met de waarmatten erin doors. De jonge Jasper. Nog 2 goede wedstrijden in Zielen. En ja, het is nog al je mogelijk. Ik voor vrouwtje Oorzinga. Ze stiert op het zondeplak in de tussengestaan. De meeste resultaten tol op de plak. Hebben we daar nog iets in? De KL, dat is de Emanuel Marijn Alsthoorn.
En dan kient er nog een vlaggen op de startskip te hingen. En dat is de zwarte vlaggen. Wij hebben nog even net zien. En de zwarte vlaggen, dat betekent, als je nou oer de lijn binnen, en het is Tom Brundel een keer gebeurd, in Oekaplemmer. Je bent nou te betiet, dan kun je gelijk nu hoesten gaan. Dus dat is een hele, de straf wordt steeds widder. Ja. Hing het er daarbij? Ja, de eerste reden vlaggen, hing het de zwarte vlaggen. Op de kotter, de vlag des doods wordt er van neemt. Iedere vlag had ze wat een bijnaam. Maar je nou te betiet binnen, dan kun je gelijk naar hoesta. Hoe je net op nij te starten. Alles dus erop jochten om nog een goede start te krijgen. De mij nog net in te betiet wijzen. Zeker heerschop. Draaien we naar voren, geen gizma, hè? En dat wie het 1 minuut schot. En nou liep het erop dat ze alweer dicht op de lijn zitten. Daar wordt de vlaggen strutsen, de zwarte vlaggen. Die je trekt 1 minuut voor het dit uit. En ze loeren al over de lijn heen, de wedstrijdcomité. En op het uiteinde leidt ik aan boord. Daar zullen we daar. We zullen de boei net, maar er wordt altijd van 2 kanten gecontroleerd als er iemand te betiet is. Zeker Heerskop, die is al aardig omheen, Ger. Oei, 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 die wordt toch snits opdrukt. Oeh, dat. Nou, het is hier nou net te zien, omdat we de contraskip aan de andere kant al net misjuggen. En het is nog 10 seconden, dus dit is een linker manoeuvre. Maar misschien vertekent het beeld wat. De KL, die had een mooi gatje. Die ken. En daar is de start. En nou wacht je even af. We jaren geen signaal. Dus gelukkig voor alle skippers. Binnen alle je goed voort. En kan er mooi 16 scootjes begonnen worden om de wedstrijd. En waar laat je het mooist? Dan is het toch Sikke en de KL die er allemaal een gonkje mooi, een beetje vrij van de rest voortkomen kennen. We hadden net door de baan gaan, maar het is het vertrouwde procedé, hè? Een open-de-helbaan. De open-de-helbaan, ja. En voor degene die voor het eerst marcheren, de open-de-helbaan is een bovenboei en dan een heel kwart ernaast een twadde, dat is een spreader heet dat dan. En onderin, voor de wien, maaien ze dan de keuze hoe ze terug het hek gaan, of de bakboord of de stuurboei. Arnold Venema, die is net zo mooi uit de start. En kiest er gelijk voor om maar uw stuurboord voort om te bezitten, de vrije wind te krijgen. En een alles of niks poging om nog wat ondersteuning te krijgen. En met dit lichte waar kan dat soms ik maar samen gebeuren hier. De jonge Jasper, wat is daar mooi onder de haan? Had hij een foutje mooi een oorhaan en draait hij gelijk een rondje. Want we hebben geen valse starthaan. Vrouwtje Ozinga. Dit is net haar hier, zoals nou lijkt het. Ja, die zal een conflictje gaan haar mooi een oor. En in deze omstandigheden een rondje draaien, ja, dan lever je natuurlijk een hele proteïne. Ja, dit is. Het kan natuurlijk soms met dit hele lichte waar soms knotsgekke wedstrijden worden. Maar ze had de gong vol, dat is het voordeel. Ze moet net helemaal uit stilstand. Maar dan is het belangrijk om de moraal weer op te pakken. Sikke Heerskop wordt opsluitend terug. Marijn Olshoorn, die kan er net voortkomen. En hier onderin bij de ton is de Utentus en Sibo Siesling. Die ben je onderin starten. En waar staat de wien? Het gaat verrekte stadig, Koos. Het gaat stadig, ja. Arnold Venema, juist een hele ongelukkige dag.
boei net heli kennen. Hij had kopper in de Westen. Na Ja. 2 dagen. Want in het begin ging het geweldig. In Ja. de laatste dagen. Ja, vallijste en laatste. Dan doe je het dus net goed. Zwarte Wief. Ik al oer stuurboord voort. Wat ken die? Want die staat er ik keurig voor in het klassement. Ja, deelt tweede plak. Lieke volle punten als Lucas Bauma, de winnaar van Juster. Tredje komt Jochen. Tom Brundel. Die komt je ik keurig voor het jaar. En die had je de Wienik wat. En dat is de koprenner. Zou het dan Tom Brundel lukken om voor de zande keer kampioen te worden? Dat is nog wat voorbarig. Er komen nog 2 dagen. Maar hij had voor eerst hier een mooie start. En kende er al voordeel? Dat is de vraag. De man achterop tuurt en tuurt, want daar zit Gele Tade, maar die zit wat heger. Het ligt erop dat dit groepje de mooiste start had. En daarachter zit Arend Wisse de Boer. Dus daar zitten heel wat koprenners bij elkaar. Hij gaat al oestrig. Dan denk ik dat er voordeel kan. En dat zullen we nou even zien. Hij weert het. En dan moet je het zeker weten, maar dit ligt te waar, hè? Dat ken het. Wat is hier? Ken dit? Of Ja. de sjugge geen manoeuvres. Maar het wie even stil van de Ja. spanning, want ja, je kan je samen je kampioenschap op het spul zetten. Een 5 meter minder en er weer wis en waarachtig. Oh, dit ging het beeld te leven voor. Ja, nou moet er draaien voor de oren skippen. Hier had er geen romte. Want dat is in de Lemsterbaai altijd. Je komt heel snel op oren skippen. En je bent heel snel bij de wal, bij de vaargeul. En dan moet je een romte voor de wal krijgen. Liek het zo mooi met Tom Brundel. Hier moet er toch al een aantal skippen gewoon worden heen komen letten, hè. De Ilkje, die dwingt Tom Brundel oerstag. En daarachter gaat waarschijnlijk Arend Wisse de Boer er nou oer stuurboord maar een knik op een scoort achter deze del. En dan maar hopen dat je het God vindt daarachter. En dit moet Sibo Siesling wezen. Die hier ik wel mooi uit de start bij komt. Maar het eerste cruiserak en een paar keer romte voor de wal vreeg ik ken het heleboel opschotje. En dan is het ook altijd benijd om te zien bijvoorbeeld hoe die snitsen straks op de bovenste ton aankomen. Want die hebben een hele orenslag keersen. Die zitten hier helemaal bij het Woudergemaal. En dan haal je hem in een start, dan kies je een extreme slag. En soms kan het samen wat opleveren. Dat zie ik Walter de Vries dwan en Jaap Hofstee. En Jaap Hofstee had al wat meer gong dan Walter de Vries. Sikke heerskop zit er ik. En hier is de ruimte voor de wal. Maar krijgt er die? Ja, je maakt hoe stag hier. De EA wil hoe stag. Of is er nog ruimte? Of is hij nog net bij de wal? Nee, hij is nog niet. Je mag je pas ruimte vregen als je werkelijk bij die wal winnen. Dus ik, Gele Tadema, mat op nij, oerstag. En dat kost het een heel soort tijd. En ruimte. En Lucas Bauma, die hien we nog net zien. Die mat je ik achter al deze skippendel. Ja, dan maak je een heel soort Lucas Bauma. Wat met die 4 ogen aan. Maar ik, Tom Brundel. En dan liep het voor. En komt dit goed? Nou, Tom Brundel. Ja, maar Lucas Bauma met ik, Tom Brundel, rond de jaar. Dit keer. Oh. En omheen. Nou, wat een stuurmanskunst.
Dan word ik even verbaal even goed onjoen wat er gebeuren moet. Want dat jou de ernst van de zaak komt. Maar op haren en snaren. De makkemers. Achter alles del. Ik joe het net geweldig uit de start. Ja, dan ben ik dus heel erg benijd waar hier uit deze grimas, of hoe noemen ze dat, geknoei en gekriol, als eerste om de bovenste tonnen komt. Is het dan de Orad Labora? Komt die er dan wat aardiger uit? En daar hebben we vrouwtje Ozinga alweer. Maar Arend Wisse had even een lietsbietje al houden, het gotje voen, en had even een hele vrije wienje te pakken. Maar ik doe het tussen, had van je niet aan lijst. Zeker Heerschop. Die maat achter zich zo'n deel. Nou, die ken hem net eens rijtje. Want Wietse Heerschop leidt Oostjoebert, dus in feite had er geen voorrang. Dus hij zal hem net rijtje kennen. Nou, ik weet het net dat je elkaar rijtje, maar voorrang krijgen. Komt hij dan je mooi te start bij. En dan moet er dan net al te volle gong in zitten. Bepaalde situaties zijn toch wel spannend. De Ilkje 2 Jeroen de Vos en Geerle Tadema lezen hier heel heeg bij de goal. En daar stond van de morgen ik de meeste wien. Dus zouden zij dan de slag pakken. En laten we dan het hele klassementje. En dus die het Geerle Tadema. Ik op een keurige 4e plek. Maar 3 puntjes afstand van de nummer 1. Ja, wordt dat allemaal langer, dan ben er nog een hele protte titelkandidaten. En dus kan je ik hele goede zaken aan. Het gedikste scootje scoot hier voor al deze scootjes del. Lloyd wat leger, maar ik een heel eind voor. En dan hebben we daar de KL, Marijn Olsthoorn en de Boppe de Ilkje. En ik schat een beetje in dat het tussen die 3 scootjes komt waar het eerst om de tonnen komt. Jeroen de Vos. En waar had er daar als adviseur mooi? Is dat Piet Blauw? Ik vind het zo netje, maar het ligt erop. Jeroen de Vos in 2004 weer de kampioen van de IFK's. En we de uitslagen van Vliene hier joggen. 2016, de eerste dag op een lemmer. Toen ging de winst naar de man die het nou ook de lering had in de tussen gestaan. Tony Brundel, die won hier. Tweede plak weer voor Jaap Hofstee. En op de derde plak weer het Marijn Alsthoorn. En wil ze Lucas Bouwmeijer joggen die achter alles delmat. En dan ben ik even benijd, want Tom Brundel zit er vlakbij. Of had hij alweer een slagje makken? Want het wordt straks heel erg drok en spannend bij de eerste bopperste boei. Daar zullen nog wel wat slachtoffers vallen. De Ilkje gaat al oestag. Had hij genoeg ruimte om voor Geerle Tadema del te draaien? Zo has betjutten dat hij Geerle met al een beetje del aan. Of krijgt er een oren vlaag? Nee, de Ilkje kan gewoon
rustig woensdag. En het lieket dat die Eeltje 2, Jeroen de Vos, dat die als eerste op de bovenste tonnen heen gaat. Want als je nou nog op stuurbord op deze rij aankomt, dan moet je maar hopen dat er een gatje zit. En dat lieket toch Gele Tade met te pakken vlak voor de Streetburg. Hij weegt het in elk geval. Maar iedereen al romte. Dat lieket al je goed te komen. En helemaal achterin zorgen we daar Tom Brundel. Niels de Makkemers er weer mooi bij komen hier. En kan die hetzelfde als Gele Tadema in dat gatje doeken. Dit is altijd een... Dan heb je een heel soort mazzel. Dat precies dat gatje daar valt, want anders maak je achter het hele velddeel. Ja, en Klaas Couperus van het scootje van Makkum, die kan hem zelf ook niks meer permitteren, want hij stiert op het allerlaatste plak. Dus er moet hier een knap resultaat komen, want het is toch wel apart wijzen dat de kampioen van 2016 in de tier erop een degradant worden zo. Maar Jeroen de Vos doet hier hele goede zaken. Hij gaat als eerste om de bovenste tonnen heen. De man die dus nog net een score had van boven de 10 punten. Zesde, Sande en Joggende. En Marijn Alstoren de boeien. Oei, het wordt wel... Hij had net zo volle gong. Zo mooi starten de eerste dag. Daarna behoorlijk in de versukkeling rekken. Maar hij stiert ik nog steeds op kampioenskoers. Ik ken nog van alles mee wezen. En hij rond als tweede de boei. Marijn Alstoren. De Makkemers binnen als tweede om de bovenste boei. En achterna zitten terug Jester maar Gele Tadema. Helemaal achterom. Een rondje draait. Maar wel weer ontsluiting. Vrouwtje Ozinga. Noem het tolwe. Zoe wel eens een keer de zwarte vlaggen krijgen. Ha. Dat betekent. Ja, en de zwarte vlaggen. Ik had het toeters netje het betekent dat als ik het goed volgens de cijfers hier ha. Ik zal even mijn papiertje erbij, want we gaan net een goede lijst houden. Dat de Eeltje 2 eruit kent. Maar ik hoor even de slag om mijn eren, want wij gaan net de officiële cijfers krijgen van de IFK's welk schip welk startnummer had. Maar dat zou betekenen dat de Eeltje 2 die nou op kop leidt te bestied starten is. En die kan dan naar huis. Maar we zien nog geen beweging daar. Is voor Sikke. We krijgen, ja, er is een correctie geweest. Sikke heerskop. Wat wij nou terug krijgen. En daar doen we het maar mooi wat we terughouden. Sikke heerskop. Die had de zwarte vlaggen gekregen. En die kent die hoes. Het wordt om raak fluiten. Ik weet net voor. Ja, dat zal aandacht zijn vregen om bij Sikke. En dat betekent ik 16 strafpunten. Ja, nou ja, laatste plak. Ja. En die ken die hoes. En even excuus voor alle fans van de Eeltje 2 dat ik hem even schrikken laten ha. Maar de zwarte vlaggen te betiert op de lijn en gelijk stoppen is voor Sikke Heerskop. Mooi de wilde wietse. En daar zullen we het. Ja. Dat is balen. Dat is zeker balen, want hij
koer best nog wel mooi waren voor de titel hier. Hij is toen op wel een 6 puntjes erachter, of een 8 punten in totaal. Maar ja. Sikke en zijn adviseur Baint Kramer sjuggen nog eens even om naar het startskip. Maar dat nummer verhoor het net meer. En dan bij wij van de Veromstuit even vergeten waar er al hier om die boeien. En we sjuggen hier weer in. Dit is vrouwtje Ozinga. Ken die de boei eruit zien? Ja, ken hij hem eruit zien? Hij mag smatter net eruit zien. Nee. Ja, en valt hij nou aan de goede kant? Nee, die gaat er helemaal, die bleef gewoon een jekje. Oei, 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 oei. Dat het drama voor vrouwtje Ozinga is compleet. Ja, en hij gaat hier een beter aan de andere kant. Del gooien ken, want dan hier ze verderop een rondje draaien. Maar nou maakt ze de boei op naar een ronde. En het is wel een kampioenschap. Boeieruit zien ligt het deze week. Ja, daar gaan we hem heen. Dat betekent dat het tal favorieten, zeker Heerschop en vrouwtje Ozinga, daar ik nog bij rekening. Laat je dit wel 4 te kennen. Maar ik ben benieuwd dat zeker nog wel richting de wal of de lemmer zelf gang is. En helemaal achterom. Nou, helemaal in de achterlijn. Tom Brundel. De nummer 1 op dit starting klassement. Die zal even een hele grote inhaalrace dwamatten. Wil hij morgen nog kans hebben om zijn zonder titel in de wacht te slepen. En Safrade Winserak ken ik nog een heel soort gebeuren hier. Sibo Sisling, ik mooi. Vlak achter de middenmoot. Ik denk dat hij ongeveer om een 6e plakje om de boeien heen gegaan is. Een 5e plakje voor de KL. En dit is de laatste. De Ut en Thuis. Florian Zwart. En voor hem wordt het zicht op de B-klasse ik steeds groter. En dat zal even ocean. De Snitsers. Zakje ik hield dit meer al in klassement. Dan weer toch de slag bij het gemaal. Ja, en nog 1 keer voor de meesten die het ontgongen is. Maar de trieste aftocht van Sikke Heerschop. Dit is de start. Ik heb er nog even Sjen. Ja, en de Zuid is het al. Hè? Ja. Ik bedoel van Pisto net te betiet. Maar omdat we geen signaal hadden. Maar dat is heel moeilijk te bepalen. Ik kan nog half van deze beelden. Ja, want nou denk je van. Nou, die scootjes eronder die lezen volle heger. Maar als je op die kotter staat, die hebben echt, die pijlen er echt rug doorheen. En van de andere kant nog weer eens een keer. Want als zieler zelf denk je altijd, ja, maar dan weer die ik te betiet. Maar neem maar van mij, jongen. Die meesten op het startskip en op het contraskip kennen precies zien waar er mooi een puntje te betiet doorheen is. Ja, we bieden nog in je 4e. Lucas Bauma. Vele eersten zullen de laatsten zijn. En dat is deze week haast continu onderhaan. De ene dag in en de andere dag heel achterin. We hebben het al heel vaak zo in. En ja, deze vrouwtje Ozinga wie er al bij de boei. Maar die had het tontje rekken en die zal dan weer achter ons sluiten bij Lucas Bauma.
De Eelkje 2 dus onder leiding. Dan zoeken we naar de Emanuel van Marijn Alsthoorn. Maar de KL in het grutzeil. Dan Makkem. Voort daarachter het Dwarpjestermar. Mooi. Gele Tadema. Dan Sibo Siesling, maar de Striedber. De Ora et Labora. Dan het Gediksterscootsie van Arend Wisse de Boer. En de Jaap Hofstee. Mooi het Zwarte Wief. En we zoeken nou iets monitor, maar dat betrok het glaasje zoeken. Dan zoeken we Sikke Heerschop. Het kalmhoondocht richting de Lemmergeert. En de Wiemoene draait nog, maar daar is het ik haast mee zijn. Wiels Marijn Alsthoorn al langs zijde de Eelkje 2 van Jeroen de Voskam is. Die binnen al aardig nam ik het adreun. Want hier is nog niks bepaald. Hier. Dit mooi San. We gelukkig weer een gate uit, dus weer een op- en delbaan. En daar ken ik in een vaderwienserak. We zoeken ze hier boord om boord. De nummers 1 en 2 dus. De beide koprenners. En voor de toppers in het klassement, want de nummers 1 tot en met 6 staan heel dicht op elkaar. Er zit maar 4 puntjes tussen. En Marijn Alsthoorn had 15,9 punten. Die kan je hele goede zaken doen als hij dit een beetje ver zit te horen. En gelukkig voor de Makkemers. Zij zitten er joort ik mooi bij. En Gele Tadema, daar geldt hetzelfde voor. Tenminste, wat ongeveer het klassement. Breed uit. En strak maar hopen dat je je favoriete boeironde kennen. Ja, daaronder bij het strand, daar lezen 2 boeien. En een mooie kiezen. En daar is hij al in het zicht. En als ik op een scootje zie het, dan zou ik heel graag de Stuartboei nemen. Op de positie waar de Eelkje 2 Jeroen de Vos nou zit. Want dit is nog een boei van de startlijn, denk ik. Dit is net de gele boei die er nog in laait. Want daar achterin, daar zoeken we de gele boei. Tammo Oosterhof. Al jij er even neemt, de adviseur van het Dwarp Grauw van de oude Visser. Is al een paar dagen ik met Gele Tadema mooi. Hier hebben we de gate. Het publiek had er prachtig zicht op. Hier ik wat ontjipper. Dus dan zal ik even met pijl matten. En hier zeggen we dat de KL al vrij voor de Eelkje 2 is. Dus dat houdt in dat hij de Eelkje 2 achter hem del dwingen kan als hij om die Stuartboei heen wil tenminste. Het gaat bepaald net het. Nee. Dit kost soms nog meer energie dan een mooie windkracht 4. We letten maar even de beeldentje, want hier is op het stuit net zo vol hoe te vertellen.
kunnen wel even de uitslag van de Liedse aanmelden. Jeder Sjoerd Sielt van de Midi. Pieter Jelle Stielker met de Engeline Smeltekop is de leider in het klassement. Hij waait Sjoerd te wadden. Want de winst ging naar Sjoerd Kleinhuis, maar de Liedse Janne Waardster. Die vinden we trouwens net in de top 3 waarom. Maar het is Sjoerd wel won. Het staat op het 5e plak. Tweede plak dus juist Sjoerd van Pieter Jelle Stielker. Hij had de leiding nou. Maar zijn Engeline Smeltekop in de tussen staan. Op het derde plak mag ik even heel goed zien. Oh, dat was Rutger Boonstra, maar de hoop op welvaart. Maar die zit Sander in de tussen staan. Tjulker de eerste. Bernd de Kneut, maar de Eemlander. Joert vierde staat tweede. En Harm van der Weijden, maar de tijd zal het leren. Die het Joert net goed. Zien al ook het tredjende. Dat staat in de tussen staan op het derde plak. Gatje tussen de nummer 1 en 2, 7,9 en 9,8 punten. Wiels het lieket dat Marijn Olsthoorn voor de bakbordboei kiest. Maar hij kent ik ervoor kiezen om ietsje meer maar hele winter gaan en straks nog een keer weer omgrijpen naar de orenboei, maar dat denk ik net. En dan kiest hij een orentactiek dan ik voor zijn hier. En voor mij is het misschien al veel te lang lien, dus we zullen het zien. Ken ik wijzen dat die gate er net helemaal recht inloopt. Maar dat peilen ze in de regel goed. Hij is wel weer heel breed hier. Dat zou voor de spanning wel eens wat mooier wijzen. Dat die wat sneller koeien. Maar zij heeft hier een mooi vlaagje te pakken. Marijn Olsthoorn. Wilde de Ian al de fok en het Grutzelle aan dezelfde kant had de Makkemers en de Iltje 2 Jeroen volgens nog de loer erin. En wat doet Marijn Olsthoorn? Die liet het voor de bakboordboei te kiezen en de Iltje 2 voor de stuurboordboei. Je komt natuurlijk wel als je op bakboord gaat boppen alle turen te lezen van de orenskippen, want mij zijn lieds beetje wien. Is natuurlijk iedere verstoring heel vertragend. Ja, Marijn Olsthoorn en die gaat hier bij de onderwingse tonnen als eerste om de bakboordboei heen. Wordt coacht terug het voordek. Hij zal het zelf als dossier. Snijdt hem net heel scherp aan. Maar met deze wien is het belangrijker nog om gong te horen. En dan is het weer even mooi om te zien straks gewoon van de Iltje 2. Jeroen de Vos die gaat naar de stuurboord staan. Hoe die straks uitkomt ten opzichte van Marijn Olsthoorn. Want die zit als het ware om de boei. Volgen terug Gele Tadema en Klaas Cuperus.
publiek wat er op het pierke zit bij de strand van Lemmer. Die zit op een A-locatie, want ze komen daar prachtig mooi dichtbij. Ze kennen zijn hartstikke onrijtje. En het is direct aardig druk. Liekers hier op de dik. Sibo Siesling. Dat ik weer eens wat mooi voorin. Dit hier is 6e ongeveer om de boei heen. Al is het de boeirondingen hier een beetje moeilijker te noteren. Dat kunnen we beter bij de boppenboei doen. Ja, voor eerst liep dit de favoriete boei te wezen, Koos. Ja. Ja. Mooi waar op de Lemmer. Het strand zit ik heel wel vol. En hier zit er wel aardig in de midden, Moord. Deze man zit er ik heel mooi voor in het klassement onder nota Jaap Hofstee. Kan hij nog wat oprukken? Ze kennen daar maar een kwartslagje maatje, dan worden ze dwongen voor de wal om start te gaan. Wat dat betreft loopt de baan er prachtig in, want daar terug krijg je wat meer variatie. Maar oh, de wien. Bleef er nog genoeg staan. Ja, natuurlijk vergelijken met juster. Hier een heel kwartbaantje, hè. Met een liedspielveld. Dit is... Laat een heel aan uit elkaar horen. Het ieltje van Ton Brundel. Die sluit hier ik aardig achterom in de rij. Ja, het is hier net de dag van de kaprenner. En de goede verwachting van Walter de Vries. Ja, we zullen Joert eens een keer toch wel wat meer stiltes vallen laten, omdat er soms gewoon net meer te vertellen is. Het gaat heel stadig en het is een hele lange baan, dus ik zou zeggen, geniet je dan maar wat meer van de beelden. Oh, wat is hier nog aan? Dat is op duurt en thuis. Zit de schroef nog in het werk of wat is er? Ja. Of nou ja, bij IFK-scootjes hebben we al hier, of binnen een aantal die hebben een motor in het schip, een SKS, geen ingen. Maar dan zit er een klapschroef bij de meesten op.
En toch de vaarsnelheid gaat dat ding in de neutraalstand staan. Die gaat als een planken achter het schip staan. En dan zo plat mogelijk, zodat er geen weerstand had. Maar als het zo langzaam gaat, zo stadig gaat, dan wil het wel eens dat hij net genoeg snelheid had om in die vaarstand te komen. Oké. En dan remt hij natuurlijk. Ja. En als je helemaal achterom zit en je verneemt wat en denkt van wat is er aan de hand. En ik weet net dat er aan de hand was, maar er hong even in helemaal op boord om te zien. Denk ik, dit is... Dit is geen strafexpeditie, maar hier is gewoon even een Sjen van Stjetter Schroef wel in de vaarstand en net in zijn werk. Ja. Ondersteboven. Ondersteboven. Mooi beeld. Dit is even een mooi plaatje. De teleurstelling druipt er hier wel wat aan. Hè. Deze man kennen oorzaak altijd heel hard zielen en maar ik vrezen voor hun zielerij in de A-klasse. Juster, het beste resultaat van deze week. Het zondeplakje. En als het net rent, dan ga je alles ziekje. En nou sjurren we even naar de kop, want daar wordt het wat spannend. De Ilkje had de stuurboordboei kiezen en Marijn Alshoorn de bakboordboei. En het lijkt erop dat mijn versissing een beetje uitkomt. Dat dit toch de mooie slag is. We meer winst hier, maar er is de Marijn Alshoorn luidt volle heger. Dus dat gaan we nog even afwachten. Die had het gemaal kiezen, de slag. En is nou oer bakboord voort en kan hij de boei al berinnen. Daar ben wij benijd. Het skift ik nog wel behoorlijk hier. Het gaat voor eerst tussen Ilkje 2 en Jeroen de Vos om te zien waar het eerst om de boppenboei komt. En de Ilkje kan steeds heger en heger varen hier. Dat betekent dat de wien een beetje rommelt. En deze boei doet net mooi in het veld, mocht je dat denken. Maar hier is Sietse Broersma, die zit er een hele lang achter. Hier. Dat lijkt dat hij hem op een kont zit, maar zit volle leger in het veld. En de KL krijgt nou ook een gangje. Hier hebben we de boppenboei. En daar komt de Ilkje 2 in beeld. Oh, de KL. De Ilkje 2 zit nog heger. Ja, ze matten nog een een, hè. Ze matten nog een een. En de Jeroen de Vos zal ze 4 mogelijk die geul omdraaien willen. We zullen daar een rede boei. Dat wil ik nou lettend in de gaten houden. We zullen daarachter al een organisatieskipje. Als je direct maar enig deel van je romp er terug in zitten, dan kun je ook een protest krijgen. En hier binnen wat meer vlaagjes dan onderin. Jeroen de Vos komt straks vol op stuurboord. Maar de Marijn Alshoorn zal nog een keer, 2 keer oestagmatten zelfs, om de boei te berinnen. Maar ik heel knap van deze. Hij is nog net in zijn oud, maar wel oude rot in het vak. Jeroen de Vos al jaren maaisielend. Meer dan 20 jaar. En ik altijd op het hoogste niveau. En hij gaat nou oestag. En ik heb er straks mooi even peilen naar. Ik schat in dat hij er nog wel achter de helm had. En dat er toch Marijn Alshoorn is. Die er nog voor de Ilkje deel gaat. En dan is het maar de vraag hoe groot die afstand is. Als hij er vlak achter Delmat, dan komt... Nee,
Het gat is nog grootje. Maar het betekent wel dat er op beide kanten van de baan mogelijkheden binnen om goed te zielen. Dus dat er aanvallend zield worden kan. Maar waar ben de nummers 2 en 3? Gele Tadema zit er ik in de buurt. En Klaas Cuperus krijgt Jeroen de Vos daar dan nog mooi te maken. Klaas Cuperus gaat achter Gele Tadema en hoopt het hem straks op bakbord voor Del te kennen. Makkem ken je nog wel voor Sibo Sieslingdel. En deze mannen zielen ik een heel mooi kampioenschap hier. Trekje in de minste wedstrijd, maar ik al. En een protestvlagen. Ja, daar gaan we iedere dag wel in van houden. En wilt u dan niet terugzetten? In welke situatie is dat West? Dat Mat haast bij de onderste boei West ha. Dan zullen we wel weten wel waar dat is. De Ilkje kruist er nog boven voor Gele Tadema. Maar het lijkt het voor eerst dat Marijn Olstoren hier een hele mooie slag slaat en al een aardig randje uitrent. Op die eerste trommel. Beetje van de toon om te slepen. Daar ligt het al op, hè? Ja, maar dat. Dan zou dit de gate wezen, maar wezen die ze er een beetje oorzien lezen willen. Want volgens mij luidt de boppeste boei de keurig in. Ja. Jaap Hofstee. Ken die nog wat budget in deze wedstrijd? Vijftien scootjes van de grote A-klasse. Drouweren bij de Lemmer. De 16e Sikke Heerschop is naar de kant gegaan. Want die kregen de zwarte vlaggen. Dat betekent dat hij weer te betiet bij de start en de bier van Waskaren. De wilde Wietse van Sikke Heerschop is uit de strijd. En de strijd in de Varijn gaat met name tussen Marijn Alsthoorn en Jeroen de Vos. Hier zit Makkem en daar zit Gele Tadema en hier zorgen we nog geen protestvlagen. Dit is even jeder in de wedstrijd, dus vandaar dat we even zorgen is het hier aan de Haanwest. Dan volg je dat even. Ik kan het me haast net voorstellen. Nee, we tochten dat we het hier doen, maar die situatie hier niks aan de hand is. Hier zorgen we de koprenners. Marijn Olsthoorn, een Boppe in beeld, KL, de E van de Ilkje 2 en daarachter
mak hem. En moet die dan vrezen om jou nog naar de protestkamer te maken. Dat wie net als mij het enigste scootje wat bij de EA in de buurt ziet. Ja, dat is ook voor de Klaas Koper is natuurlijk schande wijzen. Tenminste, had er een protest onder broek kregen had. En dat zou takkend worden. Dat is niet al op het lijstste plak. En daar liep het dan ook correct op dat Rieuwert weer een, nou ja, zijn beste dag in deze serie had. Want als je 8e, 13e, 10e en 13e worden, dan doe je het net geweldig. Wils de koprenners de slag naar de bopperste boei inzetten, hoe bakboord. Kunnen wij eens even zien dat er nog een voor verrassingen zwaar ken. Gele Tadema had volle heger opzetten. Maar het lijkt wel dat die wien een beetje skift. Want hij maakt toch aardig leeg horen, hè. Marijn Olstoren gaat op de bopperste ton aan. Maar liep het er ik heel krap aan te komen hier. Ja, dit is Krabin. Dan is het maar voor hun te hopen dat er nog een beetje een skiftingje komt. Want we hadden beelden al dat hij eronder zit. Ja, ze krijgen hem ietsje beter. Ze kennen ietsje heger, maar met dit liedje beetje wien is het moeilijk. Omdat hier wat het gaat naar het Islamar zit, rommelt hij de hele tijd wat. En ze kennen de hele tijd een beetje heger. En nou liep het er toch wel wat veiliger te zitten. Maar zeggen we juster dat ze hem aardig hoe zielden soms. En mooi een knik in de schoot op de boeioorgongen. Joert pakken ze ieder meterke. Oeh, en dit is al een gatje. Een redelijke ontspanning op de gezichten. En daar gaat de nummer 1. De KL om de bopperste tonnen heen. Jere een fluitje, het zo beetje te kennen. Moeten we even de ripsje die erbij loopt, dat er onjoe wordt dat de boeien verloren binnen. Meestal binden dan ik een paar vlagen zichtbaar op. Maar dat ken ik iets anders budgetten. Maar ze binden wel druk met de baan bezig. Wils Jeroen de Vos nou onderwijs is naar de bopperste tonnenronding. En die noteren we maar alvast op nummer 2. Want hij had ik al een liedsknikje op de scoort, zij we kennen. Een beetje verder viert. En had al genoeg hichten en romte om deze boei makkelijk te bezielen kennen. En hoe licht het werk is bij de IFK's, veiligheid boven alles. We zeggen het in de bleerde bast, maar de zwemvest altijd erom. Is dat verplicht bij de IFK's? Dat is verplicht. Okay. Als de eivlagen hing het op het schip en dat doen ze ijs altijd.
hebben een corona maken, ja? Sibo Siesling, Moishin Grutte Striedber. Kruist hier achter de Makkemersdel. Meestal net zien waar, dat hele lichte waar. Maar voor eerst doet hij dat keurig. En daar hebben we Arend Wisse, de boer, ik alweer. En die, maar ik in de gaten horen, want dat is de nummer 2 in het klassement. Die doet hier ik een hele goede slag hier. Want die zit vlak achter het Makkemerskoetsidel en pakt hier dan het 5e plakje. Nou, ja, hier hebben we vlagen omheen gehouden. Het is een grienende vlaag en een streepte vlaag. En dat betekent dat de baan is gewijzigd en hij looit een beetje bakboord uit. Vergezeld van een fluitje voor de aandacht. De Makkemeers had dus 1 plakje verspillen. Natuurlijk vergelijk je mij de vorige route. Gerard Adema, Luid nou Tredde. Dan Klaas Couperus. Maar de Emanuel die luidt al een heel eind eruit. En dat is heel nog flexibel in zijn vaderwiense rak. Want dit achtervolgende groepje wat dichter bij elkaar zit. Zie maar. Kan elkaar al hier wel aardig de wien uit de zeil nemen. Gele Tadema kiest er volle jij ervoor. Dan Jeroen de Vos om te grijpen. En komt dan boven het tuig een beetje van Jeroen de Vos te zitten. Waarom is die zijn 4 troshield? Die kwam natuurlijk wel die bakboord skippertje in. Want dit ben dan wel de achterhoede. Maar bakboord stuurboord bleef Jilden. Oh, wat gaat het tergend langzaam. Zo hebben wij Is de scootjes die het naaien. Die kan dus een sfeer op de bobbers tonnen. Dan is het Arend Wisse de Boer. Arend Wisse de Boer. Op een 5e plek komt. En dat is de nummer 2 in het klassement. En dan Sibo Siesling, Striedber. Dan Jaap Hofstee. Er wordt wat afluiten met het wetter. Ja, iedere scootje krijgt het attentiesignaal. Ja, en ja, je leest het er op stuurboord. En er komt een bakboordskip del. De snitsers op Nij weer in de problemen. En daar had Sibo Siesling last van hier. Ja, die kan gewoon net de koers varen die varen wil. En dan is het weer Arnold Venema die hier een hele moeilijke positie kiest. En wat wordt er bij Sibo Siesling zijn? Want ik kan samenwijzen dat die net zijn ideale positie kiezen kan nou. En daar gewoon les van had. Want Jaap Hofstee hebben we er ook alweer met Zwarte Wief. En die kan wel gelijk die boei ronden. En dan loopt er ik boven het tuig van Sibo Siesling. Ja, je weet dat je toch het hele veld heen moet. Je weet dat er een bobbetonner loopt. Dus waarom dan Safia terugzetten? Maar voor eerst zullen we daar geen vlagen. En het lieket dat Arend Wisse ik al de Makkemerskoetje wat oordekt.
En ik kan nou al verzissen. Ik al wat er nog een heel soort gebeurt. Dat het morgen een razendspannend finale wordt. Ik hier op een lemmer. We hopen op wat meer wien. Maar het scoot behoorlijk in elkaar. Hing het de rode vlagen er nog in bij Gele Tadema. Daar ben ik wel even benijd naar. Shit, hij jet in het stuurwoord wand hingen. Daar de snitsers om de ton. Gelukkig voor hun zijn ze ongeschonden uit dit rakkaam. Maar ze schoten er rater in. En het slag het Lietse Lies met Ton Brundel amper om naar voren te komen. En het zou wel eens beetje te kennen dat die mooie koppositie die er had, dat er die najoet kwijt is. Walter de Vries draait hier om de boei. Volgen terug Wietse Heerschop. En die had al een liedgonkje. En kan die dan boven Walter uitkomen? Ja, terug de wien zorgen we natuurlijk net meer dat de vlagen straks staan. Maar de protestvlagen zitten nog in. En wij zouden graag weten wolletjes waar die is. Maar meestal zijn ze er net zo spraakzaam over de skippers tijdens de wedstrijd om dat terug te gaan. We zijn nou alweer om die boppers te tonen. Nee, Lucas Bouma mag nog komen. De winnaar van Juster. De Utentuus mag nog komen. Florian Zwart en ik. Vrouwtje Ozinga. Maar de jonge Jasper. Maar nog een hele aan al lezen. Is het veel gelijk geweldig uit elkaar. Dan hebben we nou de Utentuus om de boei. En die is dan toch weer een beetje naar voren zielt. En dan hebben we samen 15 scootjes om de bovenste boei. Want noem een 16 voor de meesten die wat letter erin kwamen. Sikke Heerschop, weer te betiet door de lijn. En de zwarte vlaag onderin, dat betekent dat hij nou al waarom in Lemmer is en in de haven leidt. En moeten we opnieuw starten mooi. De verrekijker kan erbij, want de bovenste ton die leidt heel veel van die wal. Ken ik net eens. Maar ze komen wel voor de wien heel mooi dicht bij het strand en bij de dik. Finish line erin. Ja, Ja.
Wils de kotter op positie kiest. Budget de wedstrijd nooit heel lang. Trok in Siljoert. Maar we binnen ik al oren ontvaren ongeveer. Weer een keer op Nijstart, nu wordt in je valse start. Dan zou het wel eens wezen kennen dat er nog in een kruisrak naar boven zield wordt. En dat er dan finished wordt. Maar ik net ongebroekelijk op een lemmer is dat er gewoon onder het strand finished voor de wien. Want dat ken natuurlijk ik nog. Voor het publiek wat mooier. Voor de street wat minder. Ja, Lucas Bouwman zei ik juist al, dit is min wat. En dat weer dan juster. En hij had dan gelijk, want Joert kenner het hele lichte wie net vinden. Ja, we hebben inmiddels wel zicht op goed op de kotter. En dan luidt de finish er zeker in. De blauwe vlaggen en de awkward vlaggen daaronder. Dat is de witte vlag met het blauwe blok. En wij kennen even net zien op welke positie de luidt. Kooske stoot er het raampje, want dan mat de kotter daar voor het strand lezen. Ja, ik zie hem nou daarachter ik helemaal. Dan denk ik dat er onder helft de ton en dat er een lietskruisrakje omheen is. En dat daar, en hier zie hem links lezen, het is wat chinlicht. Wils de moon, ik haast helemaal stil staan op achtergrond. Dan is het, denk ik, om de onderste ton een lietskruisrakje omheen. En dan finishen. Maar het kan ik wijzen dat het gewoon de lijn is van de gate waar finished wordt. En dat moeten we dus even afwachten. Ik heb vanuit deze positie net zien. De nummerlijst, de nummer 15. Vrouwtje Ozinga. En een heel eind voorop. Deze man kan de overwinning haast net meer omgaan. Marijn Olstoorn met de KL van Lemmer in feite op zijn thuiswetter. Hier luidt het goed altijd. En Vlieden hier sluit er ik de reeks van de IFK's allemaal een 0,9. Dat zit een eerste plak hier op de Lemmer. Dus hij is je vertrouwd. En dan is het maar net te hopen dat de wien helemaal voor het zakkert. Want dan kan soms Samarime kadreuwen. Maar dat het lietse beetje dat de stier te steen bleef. Een moenen draaien nog achter. Dus voor eerst is dat net onderhand. En waar is de finishlijn?
De gate is verloren, dat zeggen we. We zeggen nou in steef van 2 gele boeien en 2 blauwe boeien. Dat betekent dat hij oorsluit. En luidt, ja, het liep toch gewoon dat de Nautilus, het startskip, dit keer ik het finishskip, gewoon op de lijn van de gate luidt. En dat het gewoon finishen is, rug terug varen. Ja, de finish is gewoon voor de win, nou rug terug varen. En dan hebben we 1 volledig cruiserak en 1 cruiserak uit de start houden. En zit de wedstrijd voor jou erop. Ik denk een verstandige beslissing. Het is wel een eerlijke strijd geweest. En deze man hoeven net echt zenuwachtig te worden. Maar hoe zit het hierachter? Hoe dicht zit het op elkaar? Kliekse krijgt dat Jeroen de Vos, ik een gotje hier. Maar dat vooral Arend Wisse de Boer en Makkem redelijk dicht op elkaar zitten. Dat zou nog wel een spannend worden kennen. En hier wordt al geniest. Ja. En misschien ook al even rekenen. En het is voor de tweede keer hè, dit seizoen. Want ze wonen ik op Starum. Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel wint dus hier de eerste dag op Alemmer. Kinder 0,9 bijschreeuwen. Komt dan op 16,8. Nou, dan staat maar even een afwachting. Wat dochter Arend Wisse de Boer. Ton Brundel, die krijgt er een protte punten bij, want die luidt in achteruit. Dus het zou samenwijzen kennen dat Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel de nieuwe leider in de tussenstand is. En hij luidt er een heel lang uit. Ik had het idee dat de skipper us ander net te wut steen. Ik weet net hoe was wat. Nou ja, ander dan maar even een oor in van de bemanning. Ik weet net dat onze skipper van Emanuel. Hey, Marijn die had het net zo op een commentaar naar je wedstrijd, Jan. Gelukkig binnen nog een heel aantal oren bemanningsleden. Gefeliciteerd met de overwinning op het thuiswater. Hadden jullie in de gaten dat er een finish lag? Nou, dat kwam wel. Dat kwam bij de dubbele schot. Werd dat wel duidelijk dat er iets gebeurde. Maar Wij misten het namelijk een beetje. Ja, we lagen misschien verderop. Maar jullie hebben het wel heel bewust meegekregen. we hebben meteen het boekje erbij gepakt en het werd duidelijk. Hartstikke mooi. Jullie winnen op het thuiswater. Hoe mooi is dat? Ja, net zo mooi. Nee, mooier dan op een ander water. Maar dit is vooral voor het klassement en voor de week. Hier waren we echt naar op jacht. En dit is helemaal goud. Ja, want jullie deden heel keurig mee in de subtop. Maar als ik nu om me heen kijk, Tony Brundel, de klassementsleider, hangt ergens achter in de middenmoot. Jaap Hofstee in de middenmoot. Jullie doen hele goede zaken vandaag. Ja, volgens mij wel, ja. Jullie hebben zelf ook nog niet echt doorgerekend hoe het er nu voor gaat staan? Nou, je zit er een beetje te denken, maar goed. Je ziet het straks aan het klassement. En voor nu is het gewoon met z'n allen genieten van deze wedstrijd en van dit paaltje, van dit eentje. En dat is alles wat er nu gebeurt. Ja, hoe zonde is nou die ene wedstrijd? Ik weet niet meer uit mijn hoofd, volgens mij was het Heeg. Waarbij jullie terugtrokken uit de wedstrijd omdat jullie op de finishboei zaten. Hoe zonde is dat als je nu kijkt naar jullie mooie positie? Nou, zonde, ja, het was niet ideaal. Ja, ik bedoel, het kan nu uiteindelijk het verschil gaan maken tussen wel of niet winnen bijvoorbeeld. Het maakt het wel lekker spannend. Dat is dan als je het van de positieve kant bekijkt. Maar... Wij zijn ook een stel positiviteitsgoeroes hier aan boord. Dus wat dat betreft lijkt dat wel te kloppen, ja. Vandaar, nu een mooie ereronde maken langs de pier, langs het strand. Absoluut. Ja, we zijn onderweg en we gaan eens even genieten met iedereen. Ja.
Dan zijn we natuurlijk wel benieuwd. We hebben eerder deze week Jonas Hovink gehoord. Marijn Oosthoorn is jullie schipper, maar wie ben jij eigenlijk? Ik ben Michiel, ik zit op de Grootschoot. Michiel en je achternaam? Michiel Webers en ik ben jarig vandaag. Dit is het cadeautje vandaag van een team aan mij. Ook nog. Nummer eentje. Ook nog. Het is helemaal goud. Van harte gefeliciteerd, Michiel. Dankjewel. Dankjewel. Dus Andor vader mooi. Michiel van het winnende scootje, de Emanuel. Nou, ondertussen Binder, denk ik, nog meer ontwikkelingen. Tweede plak wordt hier bezield terug. Jeroen de Vos. Maar de Eeltje 2. Hij was er wel een heel aan uit, hè, Marijn Oosthoorn. Dat wie een heel lang. Ja, die wie onbedriegen. Deze mannen let elkaar, maakt het ik net meer moeilijk. Misschien nog even zien dat Gele Tadem met een protestvlagje over de finish, over de lijn komt. Want dat zou ik wel bepalend wezen. Waarschijnlijk voor de Makkemers, denk ik. Maar ze binnen daar ik blied. De Eeltje 2. En de Wierse krijgt nog een lietsgevecht tussen de skippen die er achterom komen. Makkem en Arend Wisse de Boer. Want we binnen nou al druk ontrekken in Koos. Ja. Want dit scoot heel dicht in elkaar. En ieder plakje kan erin wezen. Nou, dat bevjocht is nog altijd ondergang. Ja, in deze hoek is het heel moeilijk te zeggen waar je voorloopt. Want daaronder zit... Makkem, de Gediek en ik denk de Striedber. De Striedber zit er waarschijnlijk dan nog weer helemaal onder. Ja, want die moesten krijgt die romme draaimaaitje. En ik denk dat Arend Wisse de Boer hier toch in een ietsje betere positie leidt. Maar we horen even een slag omhoog. Dat zo mooi wezen dat even rug door de skippen kennen. Maar we horen het in de gaten. Ik zet voor eerst mijn geld even op Arend Wisse de Boer. Want die kan ik nog een lietsbietje omheen komen. Wat meer gang ontwikkelen. En dan zit je er rechts nog in. Waar we dan nog meer mist. Maar dat dan het zwarte wief. Ja. Maar het is een green dus die kan het net wezen. Ik ben wat chinluchtbeelden. Dit is voor u even moeilijk te bepalen. Maar dit levert nog even wat strijd op hier op de finish. Waar komt hier als best uit? Sibo zakken erachter. Die had last van de wind van de oren. En Jeroen de Vos helpt dus ik even net. Dekt het beeld even. Oh, die wil natuurlijk nog even naar het publiek daar. En dat is ik hartstikke mooi voor de meesten op de kant. Even hun favorieten toe te juichen. Is het Makkem of is het de Gediek? Ja, dit lijkt het wel een bruin scootje. Dan zou dit ik het zwarte wie wezen kennen. Maar had die dan zo'n hele mooie slag maken. En verskiet. Dat is Arend Wisse. Je boppen in. Verskiet die het dan hier. Maar... Want dat is ik een hele grote kanshebber. Maar we kennen net zien hoe de lijn erin loopt. Dus. Maar het lijkt toch dat die oren hier wat meer voor. Ja, ze binnen al over de finish hinnen. Maar deze fjouwer, hier weten wij net van op welk jaar Sibo die zal achter in ieder geval Makkem en het zwarte wief zitten. Die is de sechste, maar daarvoor. Daarvoor, deze treien. Daar zouden we graag de uitslag van haar willen. Want dan zou Jaap Hofstede er nog heel snel tussen scharrelen wezen. Ja, dat kan zomaar. Die is Makkem. Ik zet Makkem eerst op fjouwer. Ik doe het net als deze. Die 5, dat maken we nou even een goed chance dadelijk. Dan op het zesde plak dus Sibo, Sisling, Striedber.
Ja, en dan zou het mooi wezen om het goed in beeld krijgen wat Arend Wisse de Boer. Ja, want als die er nou wel voor wie, Ja. Dan laten we maar even wat speculeren. Want anders kennen we net wel op het stuit. Dan zit hij op 16,9 als die krijgt voor dat groepje weer. Dat zou ik samen kennen. Ja. En dan zit Marijn Olsthoorn op 16,8. Dat scheelt in het ziende punt. En Jeroen de Vos, dat weten we haast wel, dat hebben we wel wist van. Die komt nou op 21 punten. Maar ik Gele Tadema, ja, daar weten we dus ik net van hoeveel punten die nou kregen had. En die komt op 18 punten. Dus dit zit verschrikkelijk dicht op elkaar. Deze noemen fjouwer. Deze fjouwerscootjes. Maar het is vooral even spannend om te weten op wat voor plak nou Arend Wisse de Boer eindig is. Want op iemand ziende achter de nummer 2 is het wel heel spannend morgen. Dat is heel spannend, ja. Het zal sowieso een spannend dag wezen. Ik al zo'n het waar. Wat doch de Wiemon. Van Sissingen binnen dat het nog minder waar is als Joert. Nou, dat kennen we net broeken. Nee, en als je dan iemand ziende achter zit staan en je kende net op zielen. Dan is het, ja, voor de kampioen is het natuurlijk prachtig. Maar die zullen ik wil hem zielen willen. Maar hier zullen we Arend Wisse de Boer. Is de bleedskip of net? Het liep het. Dat ze aardig rustig binnen. En dat zoekt betutten dat ze wel eens een keer op de valreep wat plakjes verspelen gaan. Maar wat wel wis is dat Marijn Olsthoorn maar de Emanuel hier woon had. Dat Jeroen de Vos maar de Eeltje 2 het tweede plak pakt. En Gele Tadema maar het dwarpjester maar het derde plak. Ja, en dan maar we natuurlijk nog wachten mooi de protesten. Maar Tom Brundle had hier een gevoelige tik kregen. Want die zakkert. Die zakkert behoorlijk in het klassement. En Lucas Bauma stond ik nog op 13,9. Die kan in ieder geval de kampioenstitel zo'n vierde. Want die krijgt hier waarschijnlijk 14 punten bij. En dan tikt het om en dan zal zo het podium al heel moeilijk worden. Of het mag mooi zijn knalsdekke gekke dag worden, maar wils de laatste scootjes hoe de finish kroepen. Want het gaat echt net met het. En zal er zijn haar. Het binnen de maar 15 Joets. Zeker heerskop moest al jaren naar de haven omdat er een valse start hier. Arnold Venema, de debutant, begon zo mooi. En had de laatste dagen een moeilijke reeks achter hem.
Wils daarachterin. Wietse Heerskop. Hoe de finishcode. Maar die kennen we met deze beelden alleen nog herkennen. Trog. Zien witte scootje. En ik... Nou, we beginnen maar wat gokken gewoon, Koos. Ik denk dat de jonge Jasper dit is. Dat zou kennen, ja. En dan missen we Lucas Bouwman nog, want die lijkt helemaal in achteraan. Het wordt wat een zoekplaatje. En hartstikke mooi van al deze skippen. Want het is natuurlijk met het lichte waan al een handje ziel. En ik ben naar de haven. Even de moeite nemen voor het publiek deel te gaan. Die komen natuurlijk al hier. Het is de Utentus niet ver. Ja, de Utentus. Ja. En hier de goede verwachting, Walter de Vries. En dat zo zitten dat Lucas Bauma, de winnaar van Juster en vrouwtje Ozinga, maar de jonge Jasper, dat die nog onderwijs binnen naar de eindstreek. Dan is dat Lucas Bauma. En dan wat daar achterom. Of die zit je nog wat boppen. Ja. Dat is ook moeilijk te bepalen. Maar dat is vrouwtje Ozinga. En zo Lucas Bauma dan je het op een allerlaatste plak. Of nou ja, hier naar de laatste plak eindig je. Noem maar 15. Nou, het is wel duidelijk dat je hem schrassen kennen van het kampioenschap. Datzelfde hield ik voor vrouwtje Ozinga. Die stier Sande in het klassement. Deelt Sande. Ja, dan krijgen we nou de voorlopige uitslag. Zoals het net van uw kant, maar op een orenkant constateerd is. Daar ligt het erop dat de nummers 1 tot 2 en 3 werden al bekend. Dat wie Marijn Olsthoorn, Jeroen de Vos en Gele Tadema. Maar een heel mooie slag in het laatste rakje had het Zwarte Wief maken. Want die is op een 4e plak aan. Op een 5e plakje is Bleun. Arend Wisse de Boer, die is dus wel trots Zwarte Wief inhellen, maar hij had op zijn beurt Klaas Cuperus inhellen. En die is dus op een 6e plak eindigen. En wie hebben hier nog meer? Dat maakt Sande weer. Sibo Siesleng, die weer Sande. En kennen we dan al wat oer? Dat ken. Punten zezen onder mooi 12 liedje jetjes erachter. 16,8 van Marijn Alsthoorn, de winnaar van Jotus, maar de Emanuel. Santje Jochen voor 2 skippers, Arend Wisse de Boer en Jaap Hofstee, die het dus geweldig dien had in deze lijste rak. Dus dat is een verschil van 1,1. 18 punten had Gele Tadema. Nou, Lucas Bauma, die mag nog binnenkomen. Maar die krijgt er of 15 of 14 punten bij. En Tony Brundel, hebben die al, ja, die zal grif binnenwijzen. Maar ik dacht wel zeggen dat de top 3 nou je het is. De top 4 maakt we ervan. Marijn Alsthoorn 16,8. Sontje Jochen voor Arend Wisse de Boer. Maar de 3 gebroeders en Jaap Hofstee. En vierde ik net Jeroen Gele Tadema, maar 18 dus op het 4e plak. En Jeroen de Vos had 21 punten. Dat wie een top 5. Dat wie een top 5. En een hele spannende voor morgen. En hoe het ook rint, wij zijn er morgen vanzelf bij. Morgen de 2e dag op de Lemmer. We zullen zien als er morgen wat winst stiert. Maar de spanning, ja, dat zou natuurlijk verschrikkelijk wijzen als die wedstrijd net verzield worden kan. Want je wil erom strijden. En die strijd, die zul je vol eindig wijzen. Tenminste, als er winst stiert.
Graag ontmoeten bij de finale van deze editie van het Iepen Friese kampioenschap Scootsie Zielen op de Lemmer.